Hey, het is ik. Ik had deze week een video geüpload over mijn tattoo en het verlies van mijn papa. Het verhaal erachter. En ik had wel veel vragen daarop verwacht van mensen die ook mijn verhaal gingen komen, wat dat gebeurd is. Maar ik had niet verwacht dat er zoveel mensen met dezelfde vraag gingen komen. En dus besloot ik om er een video over te maken, speciaal voor jullie. De vraag was, Bo, hoe heb je dat aanvaard? Leer me dat, hoe dat je dat aanvaard hebt. Veel mensen hebben hetzelfde meegemaakt en die hebben dat nu misschien nog steeds niet aanvaard. En dan vragen ze raad aan mij, omdat ik dat wel gedaan heb. Nu, volledig aanvaarden ten eerste kun je nooit. Ergens, ook al voel je je toch weer gelukkig, ergens is er toch altijd een stukje nu dat zegt van, nee, het gaat niet. Ik heb dat soms ook. Het spijt mij enorm. Maar er bestaat geen methode om iets te aanvaarden. Het is niet dat er een boek bestaat, een handleiding van hoe aanvaard je een verlies of iets anders dat je echt breekt. Dat bestaat niet. Ik kan natuurlijk wel niet anders doen dan bijvoorbeeld gewoon zeggen hoe dat ik dat gedaan heb. Misschien dat jullie ietsje kan helpen, maar volledig jullie helpen. Er bestaat echt geen manier voor. Het voornaamste is dat je gewoon je eigen manier vindt om te aanvaarden. Ik heb heel veel steun gewoon gehad van mijn familie. En het meest van al eigenlijk van mijn moeder. Want mijn moeder en ik stonden er letterlijk alleen voor. En dus mijn mama en ik gingen zoveel doen. We gingen elke zaterdag dan gaan winkelen en zo. We werkten echt aan onze band. En kijk, nu zijn we onafscheidelijk. Ze reageert echt op al mijn video's, op de vorige ook. Sorry dat ik u toen liet wenen. Ik heb ook altijd herinnering proberen ophalen. Positieve herinnering. Dat is, als je eraan terugdenkt, denk aan de positieve dingen. Maak dat uw verdriet iets is dat u laat lachen. Als ik terugdenk aan mijn vader, denk zelfs niet aan het moment dat ze mij zeggen dat hij gestorven was. Daaraan probeer ik niet terug te denken. Ik denk gewoon aan het moment bijvoorbeeld dat er een kat op de Velux van mijn oma aan het klimmen was, dat mijn pa die kat pakt en die over de... en die kat over de iPhone. Klinkt misschien echt niet grappig, maar op het moment zelf, dat was zo grappig. En kijk, nu ben ik blij. Dat is iets aanvaarden, zie je dat? Dat is iets aanvaarden. En dat moet je ook proberen. Denk aan de positieve dingen, aan de dingen die je laten lachen. Misschien laat dat je ook even weten, want dan ga je toch nadien denken van, dat waren mooie tijden. Je krijgt die tijden niet meer terug, maar je hebt ze wel. Ze zitten in je gedachten en in je hart voor altijd. Dat is het mooiste dat er is. Dat is een eigenlijk ding voor je op andere gedachten gewoon te brengen en je er niet te doen aan denken. Maar ik kan sowieso al goed relativeren. Ik weet niet als dat aan mij ligt dat ik gewoon ietsje sterker ben op dat gebied. Dat ik dingen gewoon makkelijker kan aanvaarden. Maar het is gewoon voor jezelf eigenlijk dat je het moet aanvaarden. Zodat je jezelf beter voelt. Dan moet je gewoon het ding doen dat je denkt van... Kijk, dat gaat mij vrolijker maken. Want tenslotte, het belangrijkste is... De persoon die je kwijt bent... Krijg je, grof gezegd, niet terug met erover te jammer. Die persoon zou dat niet willen dat je triest bent. Hij zou willen dat ik gelukkig ben. En ook al lijkt dat grof voor gelukkig te zijn nadat er zoiets ergs is gebeurd. Het is niet grof. Het is het leven. Relativeren is eigenlijk heel makkelijk. Je kunt beginnen met kleine dingen. Mijn stiefpapa is Afrikaans. En je weet, Belgen hebben uurwerk en Afrikanen hebben tijd. Je moest ze nog een uurwerk geven van €1000. Ze komt te laat, sowieso. En dus ja, als wij dus ergens naartoe gaan, zijn we dus altijd te laat. Als er een familiefeest begint om 2:30, weet ik dat we hier om 4 pas onze douche gaan pakken. Nu, een beetje overdreven misschien, maar jullie snappen me wel. En mijn mama kan er al zo over stressen van, oh nee, we gaan te laat zijn. En we zitten in de auto en dan nog zit ze te stressen van, we gaan te laat zijn, want het is nog een uur rijden naar daar. We moesten daar bijvoorbeeld om 2 uur zijn en het is een uur rijden. En vertrekken om 1:15 bijvoorbeeld. Dan gaat ze daar heel tijd over stressen. En ze is sowieso niet de enige. Het zijn veel mensen die dat doen. Dan zeg ik gewoon tegen haar van, kijk mama, kalmeer. Je bent sowieso al te laat. Dus aanvaard het gewoon, je bent te laat. Eerder dat je er nu over jammert of niet, je bent te laat, je kunt er niks meer aan doen. Oké, ik denk dat je ergens wel snapt wat dan mijn punt is. Leer jezelf kennen in de eerste plaats. Leer van jezelf houden. Als je van jezelf houdt, kunnen andere mensen ook van je houden, anders gaat dat niet. Omgekeerd ook, als je van jezelf houdt, kun je ook van andere mensen houden. De liefde die je had voor de mens die gestorven is, kun je investeren in andere relaties met andere mensen. Ik had veel liefde voor alle twee mijn ouders. En toen dat mijn vader gestorven was, heb ik al de liefde dat ik had voor hem nog meer in mijn moeder gestoken. Maar kijk nu, wij zijn beste vriendinnen. Zoek iets om van te houden gewoon. Ze zijn nu op een betere plaats. Je kunt er niks meer aan doen. Het is gewoon zo. Investeer je tijd in dingen die je blij maken. Aanvaard het gewoon. Er is geen manier om iets te aanvaarden. Het is iets dat je gewoon moet doen. Zoek wat dat je hobby is. Of je manier voor je woede of je verdriet of zo te uiten. En uit dat daarin. Doe dat gewoon. Wees creatief. Creativiteit is nog altijd de beste pijnstiller. Zoek gewoon wat er het beste bij je past. En dat wil ik jullie nog bedanken. Ik hoop echt dat ik jullie heb kunnen helpen.
En als het niet gaat of als die video niks geholpen heeft, oké, sorry. Ik heb mijn best proberen doen. Maar je moet mij altijd sturen. Ik wil ook nog persoonlijk met jullie praten om jullie te helpen. En als je vindt dat de video wel geholpen heeft, kun je abonneren, liken. Weet wel, heel de links staan hieronder. En ik wil jullie bedanken en tot dat ik er weer zie.